Met de Tweede Kamerverkiezingen voor de deur werd inmiddels alweer voor de derde keer het kinderdebat georganiseerd. Het debat werd dit keer geleid door wethouder Van der Putten en als speciaal jurylid was Horster CDA-kamerlid Raymond Knops aanwezig. Met 17 scholen van 5 teamleden namen 85 jonge debaters deel aan het debat. In goede score. En je ziet toch dat ook de kinderen de politiek enorm boeit. Ze zijn hartstikke goed voorbereid op de stellingen. En het is gewoon een schitterende manier om de kinderen hier ook in huis te krijgen. En ook van ze te leren vooral. Hè? En op de manier zoals het er in de raadzaal aan toe ging, kunnen de politici in Den Haag hier nog veel van leren volgens de wethouder. Dat idee krijg je wel haast. Ja, ik vind, als je ziet hoe het debat gaat, dat is met meer respect af en toe en meer fatsoen dan hoe de volwassenen met elkaar omgaan. En ook qua inhoud, nou ja, een heleboel van de kinderen die brengen punten in waar ook de volwassenen nog niet direct over nagedacht hadden. Diverse items passeerden de revue. Er werd gesproken over onderwerpen die Venray aangaan, zoals het winkelaanbod. Maar ook landelijke discussies over dieren in dierentuinen en circussen. En de pietendiscussie werden niet uit de weg gegaan. Uiteindelijk werd Tijn Bruins van basisschool De Hommel uitgeroepen tot beste debater. Nou, ik ben er heel erg blij mee. Eigenlijk was ik al blij dat ik met één stelling kon winnen. Ik vond het heel erg leuk om te debatteren. Dus je kunt wel begrijpen, dat ik heel erg blij ben. Ik heb een oorkonde gekregen ik mag met de burgemeester een halve dag mee. En er zat ook een dag naar Den Haag bij. Eigenlijk vind ik het allemaal echt super tof. En om tot zo'n niveau te komen is een goede voorbereiding nodig. Niet alleen Tijn, maar ook op de Montessori school werd er veel tijd in gestoken. We hebben best wel veel geoefend. We hebben ook zelf mogen kiezen welke stelling we kregen. En dan zijn we met z'n allen uitgekomen. Soms dan wil de tweede dezelfde stelling, alleen dat is uiteindelijk opgelost. Ja, ik heb wel een beetje geoefend. Maar ik denk dat het meeste dat het gewoon uit het hoofd ging. Dat je een beetje moet aanpassen aan wat de andere kinderen zeggen en zo. Ja, ik vond het wel leuk, want ik doe het niet elke dag. Zeg maar voor 16 andere kinderen, 16 andere scholen. En ik vond het wel leuk, want het is een beetje dat je ook een beetje het gevoel krijgt dat je in de politiek zit. En ook wat dingen kan bepalen over Venray. En dat vind ik wel belangrijk voor kinderen. Vooral als ze later burgemeester of in de politiek willen gaan werken, kunnen ze zich alvast voorbereiden. Dat is niet mijn doel, maar ik vond het wel heel erg leuk. En ook al zijn ze nog geen 18 jaar oud, Tijn en Alla vinden het belangrijk dat iedereen van zijn stemrecht gebruik maakt. Het is wel heel belangrijk, want als niemand zou stemmen, dan zou er geen nieuwe regering komen. En dan zou het geld een beetje opraken, want ja, er zou geen nieuwe regering zijn die dingen bepaalt of dingen oplost. En als dat er niet is, dan zou zeg maar, ja, Nederland een beetje in elkaar zakken. Best wel belangrijk, sowieso, dat iedereen gewoon mag beslissen wat hij het liefst als leider heeft. Dus eigenlijk moet het in ieder land zo zijn dat mensen mogen stemmen. De jeugd gaf de aanwezige leden van de gemeenteraad en de commissies veel stof tot nadenken. En zelfs wethouder Van der Putten werd aangesproken. Nou goed, een eentje gaf ook heel duidelijk een opdracht aan mijzelf als wethouder jeugd. Die vond dat er voor de 10 tot 13-jarigen te weinig te doen was in Venray. Dus ik heb ook zelf een opdracht gekregen. Die heb ik heel goed gehoord. Ja. Naast beste debater werd basisschool als school uitgeroepen tot winnaar van het kinderdebat.